Nou, dus dat is het team. De hulptroepen. De hulptroepen. Ziet er nog net zo lekker uit, hè? Nee, ze halen hier bier gaan juist, hè? Moet indrinken voor de camera. Dit is een Volkswagen Kever uit 1973. Zoon Elien heb hem gekocht. En toen we er eigenlijk verrotten. Tenminste, de bois en wie verrotten. Had ik toch een plassen riet of toch een bocht ging, dan moest ik de voeten omheen gaan, want dan zie ik de voeten wiet. En toen heb ik hem samen met een vriend opknapt. Heb ik er hier niet rijden. En als zo hier, dan is eigenlijk de carrosserie ten einde. Ja, wat doe je dan? Doe je hem dan fut? Of haal je hem? Nou ja, het is gewoon, dit is gewoon mijn autootje en dan kan ik net zonder. Wat vies er hier zo leuk aan? Niks. Dit is net mijn ding. Ik ga lauw naar de kroeg staan en drinken een windje of zo. Of even een middag te shoppen met een vriendin. Maar wat wel heel leuk is om in deze auto te rijden, dat is gewoon dat jou het bekijkt en dat jou het sfeer. En ik heb er dan een subwoofer in, dus we hebben muziek loert. En ja, dat gevoel wil ik eigenlijk wel weer om hebben. Dus ik moet er wel mee bezig en het oude maatje om dat weer te beleven, zeg maar. En ik heb gelukkig een heel soort hulp, dus daar ben ik heel blij mee. Vooral is Heid, die heeft echt een heel soort dier met mij. En mijn vriend en vriend van mijn vriend en mijn vriendin die me mentaal ik weer ondersteunen. Ja, ik ben meer van de BMW's. En altijd met BMW's omsleutelen en ik heb dus ook wel een product die komt bij mij met BMW's. Maar ik heb met die doe gaan helemaal Vera. En het is nou aan een kever. Ja. Hoe vies dat? Ja, ik ga net zoveel met VW's het algemeen, maar we hadden zijn van nou ja, het is beide achtercilinderdrilling, dus daar gaan we een compromis in voor. Nee, maar ik vind dit ook wel mooi, dat had me wel. Dit is wel echt een van mijn grotere liefdes, ja. Ik heb hem gekocht toen ik 18 was, toen ik hier hier. Ja, mijn eerste auto. En het is ook wel grappig. Mijn paken, die leeft niet meer, maar zijn eerste auto wie een Kever. Heid zijn eerste auto wie een Kever. En mijn eerste auto wie een Kever. Ja, oh, dus dat zelf. Oh. Ja, dat is altijd wel ja, bijzonder, maar dat verwachten ze net van mij. Maar ja, je hebt de nageltjes normaal ook mooi lakt en hier in de pruik, zeg maar. Maar ja, goed. Ja, het is ik zo gebeurd eigenlijk. Het is ik zo een beetje roen. Ik had net verwacht dat het al je zo zou komen. En ja, ik pak wel om wat er om te pakken is. Ik was al heel trots toen ik hem de eerste keer onder handen nam heb. En als er nou echt kleur is, dan is het gewoon helemaal kleur. En ja, wat ze je, ja, ik ken het gevoel eigenlijk niet eens omschreeuwen. Ik moet dat echt ervaren, denk ik, dat ik dat echt omschreeuwen ken. Dat ik dat motorke weer en ik heb er een dikke brulpiep onder en dat er een goed lawaai houdt. Ja, het is aanwachten hoe het komt. Ik ben benieuwd. Ik zit Jen. Ja, bij ik. Ja. Doe best wel even met u. Ik bel je wel even als er kleur is. Kom ik even bij hem los. Mooi. Ja.